weer kijken naar All These Games. Vandaag heb ik voor jullie even een korte video omdat ik iets aan jullie te vragen heb. Jullie weten misschien nog wel dat ik een serie had hier op All These Games genaamd Bo's Life Advice. In deze serie ging ik jullie, dus de kijkers, helpen met problemen over school, liefde, vriendschap, wat het dan ook maar was. Als je de serie niet kent, klik dan even hierboven in beeld en dan kan je naar de afspeellijst gaan van die serie en kan je een aantal afleveringen bekijken. Maar ik ging in die serie dus kijkers helpen met problemen die ze konden inzenden via de mail. En omdat het heel vaak gevraagd werd en omdat ik het heel erg leuk vind om te doen, leek het me weer leuk om deze serie weer terug te brengen. Ik ga jullie dus weer helpen met jullie problemen. Jullie kunnen weer al je problemen bij mij kwijt en dan ga ik je misschien wel helpen in mijn serie Bo's Life Advice. Heb jij een probleem en wil je dat ik jou daarmee help en dat ik misschien wel jouw vraag ga beantwoorden in de video? Mail dan eventjes naar bolifeadvice@hotmail.com en wie weet komt jouw vraag dan wel terug in de video. Je kan me dus van alles mailen. Je kan advies vragen over vriendschappen, over liefde, school, thuissituaties. Weet ik veel wat je moet eten morgen. Oké, dat misschien niet, maar je kan in ieder geval advies vragen over alles. Wat ik wel heb geleerd van de vorige keer is dat ik heel veel mailtjes krijg met hele lange verhalen. En omdat ik zoveel mailtjes krijg, kan ik niet al die lange verhalen lezen en dat is ook... Oh, mijn katten gaan ineens vechten. En het is ook heel veel moeite om elke keer van zo'n lang verhaal een kort verhaal te maken voor in de video. Want ik ga natuurlijk niet al die lange verhalen voorlezen in de video. Dus als je een mailtje gaat sturen, probeer het alsjeblieft zo kort mogelijk te houden. Dan ja, dat is voor mij het handigste. En dan komt je vraag dus ook sneller in de video. Omdat ik het dan makkelijker, sneller kan lezen en behandelen. Dus probeer je vraag slash tekst, dus weet ik veel wat je gaat sturen. Probeer het in ieder geval zo kort mogelijk te houden. Dus heb je een probleem, aarzel niet en stuur gewoon een mailtje. En je kan er ook dus bij zetten dat je anoniem wilt zijn. Dan noem ik je naam niet op in de video. En dan ga ik hopelijk weer een heleboel van jullie binnenkort helpen. Dus heb je een probleem, stuur lekker een mailtje. Het mailadres staat ook in de beschrijving nogmaals. En dan zie ik jullie mailtjes wel tegemoetkomen. Doe natuurlijk een duimpje omhoog als je weer zin hebt in Bo's Life Advice. En als je er geen zin in hebt, doe het dan lekker gewoon nog steeds. Bedankt voor het kijken en dan zeg ik bye bye!